Tijdens de Gildendag in Blitterswijk trokken zondag 47 gildes en schutterijen door het dorp. Op weg naar de wedstrijden werd het défilé afgenomen door onder meer gouverneur Roemer. De Gildendag is eigenlijk van oudsher een groot verbroederingsfeest. We kennen daar diverse vormen in. We hebben gekozen dit jaar voor een vrije Gildendag. Dan mogen we heel veel gastgilders uitnodigen. En waarbij we ook schutterijen uitnodigen. Het is een fantastisch feest voor iedereen. En we kennen elkaar. De broeders uit Soest, de broeders uit Sambeek. Iedereen kent elkaar. En als we elkaar treffen, minimaal 2 keer per jaar, hebben we met z'n allen een groot feest. En vanmorgen begonnen met een heilige mis. Dat hoort natuurlijk bij de traditie. Bijzonder mooie heilige mis gehad. Deke Smeets uit Venray heeft de zaak voorgeleid. Onze gildepriester heeft hem daarin begeleid. Zanger van Sint Frans hebben in de mis gezongen. Prachtig mooi. En vandaar met de optocht weer terug naar de tent. Dan hoort er natuurlijk een groot Limburgs lunch bij. Met een lekkere warme worst. Daar komen alle andere leden van de gildes binnen. Want dat is natuurlijk altijd met de gasten. Dat zijn de keizersparen, koningsparen en diverse afdelingen. Dan gebeurt hier op het hoofdveld na de optocht. Dan komen ze met een massale opmars allemaal naar voren toe. Er gebeuren wat natuurlijk dingen die moeten gebeuren, zoals het vaandeloverdracht en het overvendelen. En dat is natuurlijk prachtig om te zien. En daarna komt dan de vendelgroet met alle vendeliers hier aanwezig. En dan wordt alles in gereedheid gebracht voor een slangendefilé. En dat is gewoon in de vorm van een slang helemaal over het veld slingeren. En dan met z'n allen richting de feesttent. En we hadden vandaag dan een speciale demonstratie van de vendeliersgroep van Soest. Groot-Schaasbeker Gilde. Fantastisch uitgevoerd. En vanmiddag vangen alle wedstrijden aan. En dat is van paardrijden tot trommen, klaroenblazen, kruisboogschieten en geweerschieten. Dat is fantastisch. En natuurlijk het vendelen. Maar het vendelen gebeurt ook in groepsvorm. Er zijn ook weer de trommelaars erbij en sommige klaroenblazers erbij. Dus in allerhande vormen hebben we dadelijk in 2 tot kleine 3 uurtjes enorm veel strijd. Wanneer is het voor jullie geslaagd, dit evenement? Al. Ik kan het zo samenvatten. Waarom is het geslaagd? Kijk maar naar boven naar het weer. We hebben een graadje of 21, het is bijna windstil. Het zonnetje laat een beetje in de steek. Vanmorgen was het prachtig aan het schijnen. Maar voor de wedstrijden is het natuurlijk fantastisch weer. En als dat er is, heb je veel bezoekers. Dan is iedereen enthousiast. Want je hebt het meegemaakt dat we dit ook doen met 34 graden. Dan kun je je voorstellen dat dat niet zo prettig is voor de deelnemers. Dus wat dat betreft is al binnen. We hebben een goede vrijdagavond gehad. We hebben een fantastische receptie gehad gisteravond. En dat kan niet meer stuk. En we hebben de laatste paar uurtjes gaan met z'n allen een heel groot feest vieren, weet ik zeker. Dit is alleen maar mogelijk met 1 woord. Dat doe je samen. Anders is zoiets helemaal niet mogelijk.